met tal van hoogwaardigheidsbekleders, maar ook met DNA-leden als ook incoming ministers hebben wij vandaag na de verkiezing van de president en vicepresident het woord gevoerd. Aan hun vroegen wij wat het volk nu wil van president Chandrika Santokhi en vicepresident Ronnie Brunswijk. Raj Mahango legde de volgende interviews vast. Meneer Kumar Kanhai, secretaris van het hoofdbestuur van de VHP. De heer Chandrika Santokhi, de voorzitter van de VHP, is enkele ogenblikken terug gekozen als president-elect. Wat betekent dit voor jullie en met name voor de VHP? Nou, voor het totaal gemeenschap betekent het een historisch moment dat we een tijdperk ingaan als samenleving, waarbij we trots op kunnen zijn dat de VHP weer een president heeft kunnen kiezen, althans de samenleving, waar de president vanuit de VHP komt. En wij verwachten zeker dat alle vertrouwen stellen we in hem, dat het zeker goed zal gaan in het land en zeker zal het goed gaan naar onze samenleving toe. Ja. Waarin denkt u dat het vele werk in zal zitten? Nou kijk, het land die zit in grote problemen. Als je kijkt naar het gezondheidszorg in verband met de COVID-situatie, dan moet er prioriteit gesteld worden dat snel aangepakt wordt met betere regelgeving, betere instructie, betere protocollen naar de samenleving toe. Maar als we kijken ook naar de financiële economische situatie, daar moet er heel veel gedaan worden. En wij hebben alle vertrouwen in de president-elect, nu na enkele dagen de president van ons land, en dat zeker goed zal komen. En hoe zullen jullie als hoofdbestuursleden verder jullie ondersteuning geven? Nou, dat hebben we altijd gedaan als partij, als hoofdbestuur, dat wij die ondersteuning geven om dit land Suriname te redden. Dat is ook een van onze motto geweest, om dit land te redden. En wij zitten op dat spoor nog steeds en wij zullen dat altijd blijven volgen als onze motto als partij, VHP, dat we gaan om dit land te redden en steeds dit land leefbaarder te maken. Dus wij gaan alle ondersteuning geven dat het goed zal gaan met het land. En zeker naar de nieuw gekozen president. Mahinder Jogi, uw voorzitter, is enkele ogenblikken terug gekozen als president-elect van Suriname. Wat betekent dit moment voor u? Nou, het is een heel belangrijk moment dat wederom de VHP iemand heeft mogen voordragen voor de functie van president van het land. En het is niet meer komen pe, maar Chan Konkaba. Nou, na Chan Konkaba en mensen moeten leren leven daarmee, maar in elk geval is een grapje natuurlijk. Maar het is een belangrijk moment, niet alleen voor mij, het is een heel belangrijk moment voor iedereen in het land. Omdat iedereen met heel veel hoop en vertrouwen haar stem heeft uitgebracht op de nieuwe coalitie. Maar meer nog op de VHP. Het hoop en vertrouwen heeft gesteld in de leiding van de VHP. Maar ook in de voorzitter van de VHP, de heer Santokhi. En met dat hoop en met dat vertrouwen gaan we verder het pad uitzetten. We hebben gehoord naar de toespraak van meneer Santokhi. Veelbelovend, kort en zakelijk. En elke dag is hij aan de slag. Elke dag zal hij zich afvragen van dit wat wij doen, is dit in het belang van het land? Dit wat wij doen, verheffen wij het volk daarmee? Dit wat wij doen, is dit goed voor het land? Dus ik denk, met heel veel trots moet ik zeggen, we zijn erg blij. We feliciteren de Surinaamse gemeenschap. We feliciteren elke Surinamer, de VHP en alle organisaties met wie hij gesproken heeft. En we vragen aan iedereen grote ondersteuning voor deze regering, voor deze coalitie. Omdat, zoals de president-elect heeft aangegeven, dat wij afstevenen of zijn op het rand van bankroet. We zijn in een zware financiële crisis. Er zijn buitenlandse verplichtingen waaraan voldaan moet worden. De opgave is enorm. En ondanks dat wij weten dat de opgave enorm is, hebben wij die uitdaging aanvaard en heeft hij die uitdaging aanvaard. Met heel veel trots zeggen
we lang leven meneer Santoki, lang leven de VHP en lang leven het Surinaams volk. Maar wat denkt u dat het volk wil, meneer Jogi? Wat zijn de verwachtingen van het volk? Het volk wil een beter leven hebben in dit land. Het volk wil hebben dat Jan Boen Kopoy na kondre. Ik moet brood kunnen kopen. Met wat ik verdien moet ik mijn gezin kunnen onderhouden. Met wat ik verdien moet ik minimale dingen kunnen doen. Ik moet mijn huishuur kunnen betalen. Ik moet een huis kunnen bouwen. Ik moet veiligheid hebben. Mijn kinderen moeten naar school kunnen gaan. Ziekenzorg moet er zijn. Ziekenhuizen moeten goed draaien. We moeten de koers naar beneden brengen. Ik moet een dubbeltje kunnen sparen. Dat zijn dingen die mensen willen hebben. Dat is de doorsnee verwachting van het Surinaamse volk. En ik denk dat we met z'n allen inderdaad in staat zullen zijn om aan die verwachting maximaal te voldoen. Vicevoorzitter van het parlement, heer Deusharman, een taak wil volbracht. Ja, absoluut. Dat moest natuurlijk omdat de voorzitter zelf kandidaat was en op een bepaald moment de vergadering heeft moeten overdragen natuurlijk. Dan heb ik het natuurlijk verder moeten afronden, dat is inderdaad zo. Ja. En wat nu? Nu is het volgende traject. De volgende stap is natuurlijk de verkiezing van de nieuwe voorzitter van het parlement. Dat gaan we morgen doen in een spoedvergadering. Omdat we donderdag al de inauguratie van de president hebben, begrijpt u wel. Dus dan willen we ook als DNA compleet zijn. Dus we gaan, meneer Brunswijk heeft zijn functie neergelegd als voorzitter van het parlement. Dus dan gaan we morgen in een openbare vergadering de keuze doen voor een nieuwe voorzitter van het parlement. En dat is wat de gemeenschap vraagt, heer Sharman. Ja. Hoe zal dat geschieden? Weer middels een verkiezing? Normaal gesproken zeg je dat inderdaad, er moet weer verkiezing gehouden worden. Maar je begrijpt wel, als er één kandidaat maar is, één kandidaatstelling, dan zal het heel makkelijk gaan zoals het ook vandaag is geweest. Ja. En uw voorzitter, de heer Santoki, is enkele ogenblikken terug gekozen, bij acclamatie gekozen als president-elect. Ja. Wat betekent dat persoonlijk voor u? We hebben uw speech ook gehoord. Ja, en kijk, natuurlijk heeft hij een hele zware taak op zijn schouders. Hem kennende beseft hij de volle omvang van de verantwoordelijkheden die hij op zijn schouders heeft genomen. Hij is een man die met beide benen op de grond staat en in de samenleving staat. Hij heeft meer dan 600-700 kilometer aan meet the people gelopen. Hij is volledig bewust van de noden en de grieven van het volk, begrijpt u wel? Dus ik denk dat hij een zeer pragmatisch beleid zal voeren om alles wat eerst moet, eerst gedaan te krijgen. Begrijpt u wel? Ik kijk natuurlijk uit naar zijn regeerteam en ik veronderstel dat het inderdaad ook een dreamteam zal zijn, want het zal werkelijk geblazen zijn. Zoals ik ook al eerder via andere media heb doorgegeven. Je moet keihard gaan werken en hij heeft het ook gezegd aan zijn mensen. Je moet minimaal 18 uur van de 24 uur beschikbaar zijn om te kunnen werken. In principe zeggen wij dat ook. Het is geen tijd om te slabakken. De nood in het land is zo hoog. De verschillende crises is zo dermate ernstig dat je eigenlijk buitengewone prestaties zal moeten leveren om uit die verschillende crises te gaan geraken. Wij zijn erop voorbereid als partij, als coalitie, als team, als VHP'er zijn we goed gemotiveerd. U ziet wel, de VHP-voorzitter, althans president-elect, heeft een hele mooie inspirerende toespraak gehouden, begrijpt u wel. Dus ik denk dat dit zeker gemarkeerd kan worden als een goed begin. En we zijn allemaal natuurlijk enthousiast om te ondersteunen waar er ondersteuning nodig zal moeten zijn. Maar u merkt dat verschil nu reeds al, heer Sharman, want u was eerst parlementariër en nu vicevoorzitter. U merkt dat stukje werkdruk? Ja, absoluut. U begrijpt wel, dit is andersoortig werk. Dit is allerlei organisatorische dingen in place. Leiding geven. Leiding geven, begrijpt u wel. Dus het is anders dan ik aan de afgelopen 5 jaar gewend was. Dit is voor mij weer nieuw werk, begrijpt u wel. Ik moet er ook nog een beetje in gaan wennen om voorin in de zaal te zitten en de leiding te geven, et cetera. Maar natuurlijk ook de vergadering goed voorbereiden. En natuurlijk zul je in het begin wat kinderziektes hebben, wat schoonheidsfoutjes maken. Dit is een part of the game, denk ik, voor elk nieuw werk dat je gaat doen. Maar langzamerhand denk ik wel dat het allemaal vlotter zal verlopen. En zeker ook als de leiding van het parlement voltallig zal zijn met meneer B straks als voorzitter, ik denk dat het allemaal heel vlot zal verlopen. En wat wordt de combinatie B, Sharman? Ja, we moeten nog goed met elkaar praten op welke wijze we het een en ander willen inrichten. Ik heb bijvoorbeeld ook al aangegeven dat ik correct wil vergaderen in die zin dat ik niet alleen een aanvangstijd voor een vergadering wil hebben, maar ook een sluitingstijd voor een vergadering wil hebben. We moeten dingen kunnen plannen, we moeten met onze fractiegenoten, met onze coalitiegenoten gaan praten om op tijd aanwezig te zijn. We zijn met 33 man, dus het moet in principe geen
een probleem zijn om quorum te krijgen om de vergadering aan te vangen. Maar die discipline moet natuurlijk bijgebracht worden. Rekening houden met mensen die ook uit verre districten komen, et cetera. Maar het zal gedaan moeten worden. Die extra eisen zullen we moeten gaan stellen aan onze leden om op tijd aanwezig te zijn. Omdat we ons niet kunnen permitteren dat de vergadering na 2 en 3 uur later kan beginnen dan gepland. Omdat het volk in een pinarie zit. En we hebben die samenleving gezegd, wij stellen ons beschikbaar om dit land en dit volk te redden. En we moeten ons houden aan ons woord. Tura, VHP, parlementariër. Enkele ogenblikken terug is uw voorzitter, de heer Chan Santoki, gekozen als president-elect. Wat betekent dit moment persoonlijk voor u? Heel mooi moment, heel hoopvol moment, een heel dankbaar moment en een heel prettig moment eigenlijk, heel plezierig moment. Want eindelijk hebben we daarvoor waarvoor we gestreden hebben de afgelopen 5 jaren, dat we dat moeten beginnen te realiseren voor het volk. Nieuw tijdperk voor het volk van Suriname. Ja. Wat denkt u dat de verwachtingen zijn van het volk? Wat wil het volk, mevrouw Matura? Het volk wil geleid worden door oprechte leiders, door eerlijke leiders, door kundige leiders, door leiders die hun belang op de eerste plaats zetten, leiders die echt zaken realiseren voor dit land. Dat wil het volk hebben. Het volk is al moe om voor de gek gehouden te worden. Het volk is moe om elke keer beloftes aan te horen en het niet gerealiseerd te krijgen. Dus dat wil het volk niet meer. Het volk wil dat ze zien van dat dingen gebeuren. Dat we als land vorderingen maken. En ik weet dat we heel moeilijke, de president-elect heeft het al aangegeven. Want het is een hele moeilijke situatie. Maar ook dat wil het volk hebben. Dat ook als we in een moeilijke situatie zijn, dat ze zien dat leiders niet alleen dingen voor zichzelf realiseren, maar dat ze mee inleveren. Dat we samen zijn met het volk. En dat is wat het volk wil. Ja. En wat nu dan, vanaf vandaag? Hard werken. Hard werken geblazen, elke dag werken. En elke dag bijdrage leveren. Dat we datgene wat we beloofd hebben ook daadwerkelijk realiseren. Dat is het vanaf vandaag. Ja. En wat betekent het voor Matura persoonlijk vanaf vandaag ook hard werken? Elke dag hard werken. Werken en terugkijken naar het resultaat en dankbaar zijn daarvoor en daaruit weer kracht en inspiratie putten. Maar ook voldoening putten dat we iets voor dit land kunnen doen. Want dat is waarvoor ik hier sta en waarvoor ik in de politiek ben getreden. Niet voor mezelf, maar wat kan ik doen voor mijn land en wat kan ik doen voor de mensen en hoe kunnen we het land verheffen, hoe kunnen we het leven van mensen verheffen, hoe kunnen we rolmodellen zijn, hoe kunnen we inspiratie geven aan anderen om ook een bijdrage te leveren. Dat is het voor mij en ik denk voor iedereen van mijn fractie. Ja, en wanneer gaat u pas tevreden zijn? Als mensen gelukkig zijn in dit land. Als ik rondrijd en ik zie geen vuil op straat, als ik zie dat mensen heel blij zijn en als ik zie dat mensen werken en dat mensen beginnen te geloven in politici en geloven in hun eigen land en daadwerkelijk ook bijdragen aan een beter land. Dat gaat me heel erg blij maken en gelukkig maken. Als ik zie dat er geen armoede zijn, als ik zie dat kinderen met plezier weer naar school gaan, als ik zie dat mensen uitkomen met hun geld, als ik zie dat mensen gezond zijn, dat mensen zich houden aan de regels, ja, dat gaat me heel erg blij maken. Ja, we vragen steeds aan jullie, mevrouw Matura, wat gaat u doen, maar wat verwacht u zelf omgekeerd vanuit het volk? U zei het net, maar wat verwacht u precies vanuit het volk? Ondersteuning. Ik verwacht ontzettend veel ondersteuning, maar ook kritische begeleiding. Ik hoop en ik verwacht dat het volk haar mond niet dicht houdt. Dat wanneer wij als politici fouten maken, en zeker corruptie en niet integere dingen, dat ze ons daarop wijzen. Dat er geen angst is, maar dat er openheid is. En dat ze ons wijzen van dit pikken we niet. Want dat gaat maken dat we met elkaar ook vooruit gaan komen.
Meester Harish Manorat, u bent ook hier. Ja, ik ben hier om getuige te zijn geweest van de verkiezing van de president en de vicepresident van de Republiek Suriname. Het is een prachtig moment geweest. Het is een heel mooi moment geweest. Omdat het niet alleen het feit is dat we een nieuwe president en een vicepresident hebben, maar het feit dat het democratisch recht dat zich uit in het houden van algemene, vrije en geheime verkiezingen enkel alleen in Suriname voor wat betreft de landen om ons heen op een manier kan worden voorbereid, georganiseerd en afgerond dat vredelievend is, gericht op de mensheid en de samenleving. Waarom zeg ik mensheid en samenleving? Omdat we zien wat in Guyana gebeurt, wat in Jamaica gebeurt en in Trinidad gebeurt bij de verkiezingen. En hier hebben wij getoond, omdat de oppositie deze keer al door had dat ze de verkiezingen hadden verloren uiteindelijk, nadat het verbindend was verklaard, dat ze geen kandidaten hebben gesteld. En niet voor de voorzitter, en niet voor de ondervoorzitter, en niet voor de vicepresident, en niet voor de president. Het een aangeeft dat vanaf 25 mei, die rust die er was, dat die rust door is gebleven. Politieke rust kan leiden tot sociale, maatschappelijke rust. En daarbij, met sociaal-maatschappelijke rust, kan je werken aan het verbeteren van het land. En daarom ben ik blij. Ik ben ook persoonlijk blij, omdat mijn partij heeft gewonnen. We hebben 5 samen met de PL 7 ministers van de 18. We hebben de vicepresident, dat is mijn voorzitter, de heer Brunswijk. En we hebben de voorzitter van het parlement die woensdag wordt geïnstalleerd. Dus een hele mooie dag voor mij. Ja. Maar we zien dat kritiek vanuit de samenleving, heer Manorat, niet uitblijft ten aanzien van de heer Brunswijk als vicepresident-elect. Wat zegt u allemaal op kritiek vanuit die samenleving? Het mag. En kritiek is altijd goed. En hoe ga ik ermee om? Wetten worden gemaakt door het volk. Het volk bepaalt wie in het parlement zit. En het parlement heeft tot taak om namens het volk wetten te maken. De wetten wat betreft de kandidaatstelling van parlementariërs, van de vicepresident en de president en de voorzitter van het parlement enzovoort, zijn wettelijk vastgelegd. En in de criteria is nergens aangegeven op welke manier mijn voorzitter die posten niet zou kunnen of mogen invullen. En vandaar dat wanneer de samenleving aangeeft van we willen bepaalde dingen niet, dan moeten we kijken hoe heeft die wil zich in het parlement geuit. In het parlement hebben 33 plus 16 plus 2, ik dacht alle 51 leden van het volk, vertegenwoordigend orgaan, hebben deze minimumkritiek terzijde gesteld. Hetgeen betekent dat de opmerkingen zeker mee moeten worden genomen en verder moeten worden verwerpt, maar dat het niet van dergelijke invloed is geweest op de samenstelling van de regering. Ik denk dat dat een belangrijke bijdrage is die vanuit het parlement is geleverd, omdat het merendeel van die samenleving, misschien die hele samenleving op enkele exponenten na, zijn gestruikeld over een bepaalde kritische kanttekeningen. Ik ben niet erover gestruikeld. Ik ben niet erover gestruikeld omdat elk mens een carrière heeft en in een carrière groeien we. En we halen steeds meer zaken binnen als wij voor die samenleving goede dingen doen. En ik denk dat deze regering die steun van dit volk volledig heeft en goede dingen zal doen. Dat hoop ik, dat geloof ik en ik zal daaraan meewerken. Ja, maar wat mag het volk verwachten, denkt u, van Brunswijk als vicepresident? Ik denk dat Brunswijk als vicepresident een van de sterkste, zo niet de sterkste vicepresident ooit zal worden. In alle gevallen, om andere vicepresidenten niet tekort te doen. Ik denk dat de vorige vicepresident ontzettend leidelijk het beleid moest opstellen. Omdat het president-vicepresident één partij was. Daarvoor zijn vele vicepresidenten leidelijk geweest. Ik denk dat de nieuwe vicepresident absoluut niet leidelijk gaat zijn. Met name, het is hier in het parlement ook net gezegd, je moet alleen al kijken naar de hoofdstandplaats. Ja, de vicepresident woont in Marowijnen. Er is voor het eerst een vicepresident uit Marowijnen. Er is een president uit Wanica. En dat betekent die decentralisatie, waarbij die samenleving daadwerkelijk wordt bereikt, waarbij de noden zichtbaar worden. Dat is er voor het eerst. De vicepresident zal inderdaad zijn grondwettelijke taken naar volledigheid uitvoeren. En dat zal hij doen door onder andere toch,
voorzitter te zijn van de Raad van Ministers. Leiding te geven aan de RVM en dat de beslissingen die worden genomen door de RVM meegenomen worden naar de andere zijde in het parlement. U heeft net gehoord dat de president en de vicepresident hebben aangegeven het parlement bij te wonen. De president heeft aangegeven te communiceren met het volk door tussenkomst van het parlement. Dus er wordt verantwoording afgelegd en dat hebben we 10 jaar gemist. Ik denk dat deze vicepresident het heel goed zal doen. Ja. En u zei het ook al met heel veel trots, heer Monorot, dat uw partij, de ABOP, een aantal ministeries heeft. U bent niet gepolst voor een van de ministersfuncties? Nou, gepolst wel, maar ik heb een andere loopbaan deze keer. In die zin dat ik ook zelf zowel thuis, ik heb een gezin. Ik ben vanaf mijn 16e hierin bezig. Het is al 24 jaar. Ik wil tijd besteden aan mijn gezin. Ik wil dat goed doen. Maar ik ga wel deze regering ondersteunen, zowel zichtbaar als onzichtbaar. Maar op welke manier, dat zal de voorzitter de komende tijd aan die samenleving verder communiceren. Maar ambieerde u een functie? Ik ambieerde niet een functie per se. Ik ambieerde wel het kunnen leveren van een structurele bijdrage aan die samenleving. En die mogelijkheid heeft de ABOP wel voor mij in petto. Roy Mohan, arts in het dagelijks leven, tevens nieuwe parlementariër van het district Kommerwijnen. De voorzitter van de partij waar u uit voortkomt, de VHP, heer Chan Santokhi, is vandaag bij acclamatie gekozen tot president-elect. Wat zegt dat aan u? Wat betekent dat persoonlijk voor u? Nou, zeker ons harde werk is beloond. Het werk van de partij, het werk van de structuren en ons verkiezingsprogramma, onze verkiezingscampagne. Het is beloond. Dat is te danken aan het volk die hun keuze hebben gemaakt natuurlijk om de partij te ondersteunen in deze. En natuurlijk hebben ze hoop gevestigd op de VHP. En die bekroning is vandaag dat onze voorzitter gekozen is tot president van het land, Republiek Suriname. Ja, wat wil het volk precies van de combinatie Santokhi-Brunswijk? In elk geval dat we zeker uit de armoede moeten komen. Door het slecht financieel-economisch beleid zijn we helemaal gedompeld, helemaal tot de grond gelijk gemaakt. En nu is het een uitdaging voor de nieuwe regering natuurlijk om uit deze crisis te komen. Dat is een van de crises die we nu meemaken en het is belangrijk dat we dus uit de armoede moeten klauteren. En wat is het beleid van de regering toch volgens u geweest de afgelopen 5 tot 10 jaren richting uw district, het district Kommerwijnen, qua ontwikkeling hoor? Ja, in ieder geval zien we geen investering gepleegd natuurlijk. En investering in die zin dat we dus wat bedrijvigheid hebben in het district. En investeringen die voor werkgelegenheid zouden moeten zorgen. Investeringen die ons op een ander niveau zouden moeten tillen. Dat we dus economisch weerbaar gemaakt zouden moeten worden. Dat hebben we niet gezien. Die investeringen zijn niet gepleegd. En Kommerwijnen is dichtbij Paramaribo. Een heleboel Kommerwijners die moeten vroeg in de ochtend naar Paramaribo voor werkzaamheden, voor employee. En hadden ze dus geïnvesteerd in het district, ook in die sectoren die daar, zeker agrarische deel van onze ontwikkeling. Als we daar hadden geïnvesteerd als regering, vorige regering, hadden we vandaag dus stukken verder moeten zijn. Ja. Wat is het grootste probleem in uw district dan? Waarmee zit uw district allemaal? Nou, in ieder geval zeker huisvesting, ook werkgelegenheid natuurlijk, maar ook faciliteiten voor de investeerders, mensen die graag willen investeren. Grondproblematiek ook. Je hebt ook drinkwater natuurlijk, bepaalde gebieden zitten zonder drinkwater nog steeds. En dat zijn de uitdagingen van ons om die problemen aan te pakken. Natuurlijk ligt het eraan, dus onze financiële status. En moet er een quick scan komen, wat we allemaal overnemen en wat we allemaal nog moeten doen. Ja. En nu kan u niet gaan zeggen, meneer Mohan, van ach, ik zit in de oppositie, het is niet mijn regering, dus ik kan weinig doen. U bent in coalitie, uw regering zit in de coalitie.
Dus wat zal deze regering samen met u moeten doen richting Kommerwijnen nu? Dat ik daarna zei is de investering plegen in Kommerwijnen. En dat we dus pakweg 25.000 mensen hebben aan die kant. En dat we als we die investering plegen, dat we dus bedrijven opzetten, verwerkingsbedrijven, maar ook toerisme heeft wat te bieden in Kommerwijnen. Welke potenties heeft uw district? De agrarische sector, zeg maar visserij, landbouw, veeteelt en natuurlijk toerisme. Dat is een van die sectoren waarin we ons sterk moeten maken in Kommerwijnen. En wat zal het zijn? Een luide stem van de heer Mohan? Of de heer Mohan zal zeggen, nee, maar de regering is in de coalitie, dus maar rustig. Nee. Natuurlijk, we gaan ook als... Luide en kritische stem. Ja, we gaan ook kritisch de regering moeten begeleiden, want we willen niet zeg maar in hetzelfde vaarwater gaan van de vorige regering. En we hebben het volk beloofd om een nieuw Suriname terug te geven. Een nieuw Suriname wat leefbaar is voor ons. Bordeaux, Ushidat, Tide, Masra, Ronnie Brunswijk. Hij is vandaag bij acclamatie gekozen tot vicepresident voor Republiek Suriname. Wat betekent dat voor u? Heel veel. Dat betekent voor u dat amangs dolek vicepresident voor Akondre. En dolek vicepresident voor Abob, maar wel vicepresident voor Sranan Kondre. Dus mijn breed ik afhalijk. En dat voor het eerst dat we een Maron Boy trofee P. Eerst was voorzitter DNA. Los van die dingen, hoe moet ik dat nou zeggen? Van mijn takken. Los toe dat is een voor het eerst dat we een Maron voorzitter en voor het eerst dat we een Maron VP. Maar hij go om me dat nou een ergi strana ook toe, nou een ergi a gemeenschap dat Ronnie Brunswijk tirena dei a VP voor kanchar asan waka samen naar de stranans. Ja, hoe zie je de afgelopen dagen, meneer Bordeaux, want ook kritiek bij de dat meneer Brunswijk nog moest VP. Zij je vindt vast dat hij? Wel, look nou, omgekeerd omgedraaid, aan VP ba. De betaka Samson is ook toe voor Bouta, president Bouta dan man, Modena, dan is dat ama abi, straf voor omensani, atiari ama stong. Me kuno per beri voor kan bigi chanter, nanga voor fight makandra, maar me join makandra. En voor join makandra l'extra namang, dat was itak, op niveau zou wana kondre dis doro, a level zou wana kondre dis doro, dat doro. Maar voor begin nanga chanter, nanga boycott, anogo bundara mek mi taki, we soort partij you de wish you naf NDP, you kan de voor stray, we zien of een zetel, je kan de voor SPA, je kan de voor HVB, kom en mek u join makandra, voor zorgen dat a kondre moest draaien. We hebben nog een vijandelijk familie, die onder voorzitter voor ABO, we hebben nog een probleem, nog een trapartij man, ununa strana man, allemaal bij hossel en suma wina stray, dan join makandra, maar we kunnen begin chanter makandra. Ja, ala de list zou betak na you meneer Bordeaux, dat na ibetak if us dong, baka donderdag dat nou een feit, dat wees dong in een coalitie, ununa a regering, want u vraagstukken bij de zou u beloven volk tijdens een verkiezing, leka koers, lek de scalians, na om interessani, vaf de tori dat nou? Wat zijn er met alle lezers, scalian in actie. A koers, sowieso heb ik met moeite, daarom ik om join makandra, voor kan zorgen dat a kondre go tap a level. 1, 2, 3, uno man saka a koers. Isabi, u abif luku den probleem voor a kondre fossi. Verleden is hier een biggie money pike ba voor af de lening. Dat los op. Maar moro den een miljoen de voor pai. Sa stak moest pai, sa kondre moest pai. Je verstaan? En je tak over scalian en zo. Scalian, uno kan longo dat we focus op scalian. Ano scalian na oplossing van kondre dis. Ano to pour den scalian, da kondre dis odrai. If na to pour den scalian da kondre odrai, dan we kan tagi we pour den tire bakan nasre voor pour den. Maar no dat na probleem. U moest luku, sa u moest do precies. If scalian moest motto, we liben even die a leiding, we liben die a regering. Isabi ma mi wano kan kote kwa besluit no bam bam. Mi be taken ja. Tak scalian moest go de truba watra voor de smaf mina binnenland. Dat is mooi warma. U moest luku, maar no kan bigi focus direct op scalian. U moest focus van wat draai a kondre. U moest focus van a koers Osaka. U moest focus dat de potisma moest
overleeft. We moeten focussen dat a benzine en a stroomprijs voor doen voor a kasaka, voor a volk no libi in stress, voor volk kan demoro ching happy. Dat na de stand zou we moeten beginnen focus. Focus voor de paiman sa kondre abi sa we moeten doen voor campagne de paiman sa kondre dis abi voor uno kan saka gue morole pet PUD de jano. Isabi, maar ik kan niet focus op Scalian op dit moment. En op welk niveau, meneer Bordeaux, al lever en bijdrage? Luko, meetak altijd. Je nou af de ondervoorzitter van partij, ja, tra functie ook kwijt. Luko no, dat na functie voor een partij. Meetaki altijd, mine go focus op positie. Mine go focus op ministerpost, mine focus op bijvoorbeeld min go directeur voor Grasalco of directeur voor EBS. Mine focus is aan dat. Amoro barang reis sangimi na dat akondre moest draaien, na tak moest moeten in een crisis Saudi Jano. Dat mijn focus. If me ook kies een positie apart, want die een positie dat na apart, maar mij persoonlijk ik heb geen probleem met positie dat mijn positie pas me olibi. Isabi, me loop je bij de potisma, me wanam go bunanga de potisma. Voor post kan tak later, maar me focus op post. Dat me is apart, dat me wana positie disi. Isabi, me ne doen, me ne pot noang tra obosileden onderdrukken. Dat me ne do. Maar me focus no motaki, alles amus bonguna akondre. En no one man ne complay. Dat bijvoorbeeld, like van a president takikba, tak one man show of groep, na samen wat doen sani, na samen wat chare. You na oppositie, you na coalitie, samen wat doen. Maar no doen, pis tak e Bordeaux, alamang 1 2 3 Bordeaux ne Carrefour disi mi no wan descend dat mi wan boening, mi wan netjes ne ook toe, en mi wan goed gedrag rapport na samenleving tak ai Bordeaux. Afasa bopalas ma betaki anoso en afasa betak voor abop ook toe anoso asande wan her trafasi fuja uit met taki a gemeenschap grantangi dat de stem tap abop ook is 9 zetel te den ade ook is a vicepresident voor Suriname grantangi gi ala den district sang ondersteun abop tak ook is a occasion voor de lek familie taking lek edemang voor wafde edemang van kondre maar no one takina abobsma o luku alasma a wispe you de wisumana you o yep you for understand for kondre kan draai o luku den poor people o luku den ghetto o luku alasma ano de tak no mo bordo mu strombelia der dat den pot is my bari o luku alasma mi ba bif taki and accident ook to understand a regering disi o lipsani fu pod na social media of taxani dis dati ma o understand page tak de go in de foto tak nanga ding make ding hoor tapa a juiste lijn.